welcome STEENBOK mensen. It is the month of September. Nou, heel veel gebeurt in de month of September. STEENBOK, je komt heel veel dingen. De eerste week is de 2 weken van maakseason. Ik moet best wel de maakseason voor jullie gaan doen. En de derde week en vierde week is de season van de weegschaal. Nou, dames en heren, de waarheid is hier in deze maand van september. Verdriet is hier voor een weegschaalman en zijn vrouw. Mensen is nou achtergekomen, al een weegschaalman en zijn vrouw is aan veel geld gekomen. Whoever deze weegschaalman is, heeft iets gedaan dat was niet van toepassing en probeer weg te gaan daarvan. Verdriet is hier voor een vrouw en zijn man. Het is een weegschaal, omdat daar is een onderzoek dat komt uit over een weegschaalman en zijn vrouw. Een weegschaalman en zijn vrouw deed iets dat was niet van toepassing. Deze man wordt gepakt in de maand van september. Verdriet is hier voor een vrouw en haar kind. Een man nou recognize dat een vrouw is onto ze. Oké? Je hebt een vijand. STEENBOK. Een man is je grootste vijand. Is een Leo. Een Leo of een waterman of een Leo, waterman, een Scorpion. Of een stier. Is je grootste vijand. Hij en zijn moeder wordt je grootste vijand. Hij en zijn kind wordt je grootste vijand. Je komt hierachter. Dus je kent een man, dat is een Leo, een waterman, een stier of een Scorpion. En zijn moeder wordt je grootste vijand. Oké, so mensen nou, een man, een buitenlander man wordt gepakt. Mensen gaan now recognize that a buitenlander man creates some sort of a criminal situatie. There is a situatie surrounding a buitenlander man. En deze man heb je opgelicht. Mensen gaan daar achter komen nou. Oké. There is a situatie surrounding a weegschaal en zijn partner. Some sort of a break come, omdat er onderzoek wordt geplaatst aan een weegschaal en hun partner. Omdat mensen nou recognize hoe een weegschaal en hun partner komt aan geld. Dus, whatever deze weegschaal en hun partner heeft gedaan, een onderzoek wordt geplaatst aan een weegschaal en hun partner. Oké, een overheidsinstitutie heeft nou iets achter een familie gekomen wat de familie heeft gedaan. Een overheidsinstitutie is nou achtergekomen dat de Scorpion heeft een brief gestolen. Okay, dus this is an override institution. Is now on some sort of onderzoek surrounding a Scorpion en hun family. And you krijgt a huge success omdat een override institution gaat wel achterkomen dat a Scorpion had some sort of a brief of post uit iemand uit jullie STEENBOK huis gestolen. Het komt nou uit omdat er een grote onderzoek met een override institution with a brief that was gestolen out of your house. It is in the house of the Scorpion, the 8th house that a Scorpion had wel een brief gestolen out of a house. En een onderzoek is nou geplaatst aan deze mensen. Dus mensen nou komen achter een situatie. Je krijgt een nieuwe start. Oké, een nieuwe start. Als je wil een nieuwe start, je bent op zoek naar een nieuwe start. Je krijgt een nieuwe start. Oké. In the house of the waterman, mensen recognize dat de waterman heeft heel veel geld genomen. Een waterman gebruiken. Een vrouw, geeft zijn vriendinnetje of zijn liefde some soort van documentatie om heel veel geld op te lichten. Dus mensen gaan nou recognize hoe een waterman komt aan zijn geld is door te frauderen andere mensen. Oké, omdat data en informatie komt uit nou, dat gaat laten zien dat de waterman gaf letter aan zijn liefde om heel veel geld op te lichten.
Het komt allemaal uit in september. September is de maand waar iedereen leugens komt uit. Dan zien wij dat er eind komt. Onverwacht. Iets nieuws onverwacht komt op je pad. Oké. Een eind komt omdat mensen gaan nou helemaal terug gaan kijken naar een situatie waar een vrouw was bewusteloos in haar huis. Oké. Soms soort van onderzoek wordt weer geholpen over een vrouw dat was los. Zoiets als pass out in haar huis. Iets. Oké. Waar een onderzoek wordt nou geholpen. Omdat mensen gaan nou recognizen dat een vrouw dat was gevonden in haar huis, waardeloos of zo, of een vrouw dat is gevallen of zo, een onderzoek wordt geholpen. Omdat die recognize dat er was een doodslag. Omdat nou mensen recognizen de eind, een bericht komt. Maar it's zoiets als de bericht komt omdat mensen recognize that there was some sort of a foul play. And when we say foul play, there was some sort of a fraudulent situatie surrounding a vrouw in haar huis dat was bewusteloos gevonden. En een groot onderzoek wordt nu geplaatst omdat zoveel data en informatie komt uit dat mensen gaan even terug gaan kijken precies wat is gebeurd met de vrouw en haar huis en haar papier. Oké? Dus Steenbok, daar is heel veel dingen dat was aan de hand. Heel veel dingen dat mensen zitten om te zoeken. Omdat mensen gaan nou even bekijken aan een waterman. Hoe komt een waterman aan veel geld? Oké? Een waterman en weeskald is nou onder de grote spiegel. Een waterman en een weeskald deed iets. Er was een diefstal of geld. En een waterman en een tweeling wordt nou bekijken onder een grote kamer. Dus een grote spiegel. Dus een waterman, een weeskal of tweeling heeft iets gedaan. En hij en zijn vrouw, deze man probeert weg te gaan, een situatie te vermijden. Maar ik zie dat de vrouw begint haarzelf af te vragen over iets. Een man nou recognized dat hey, daar is geen nieuwe start voor hem. Oké? Whoever deze man is now recognized that komt geen nieuwe start voor hem. Oké? Deze man is een waterman, een stier, een Leo of een Scorpion. Deze man nou recognized. Some sort of a news komt uit het buitenland van een maatpersoon. Die gaat iets aan jou even offerd. Oké? Dan we zien een situatie waar een Scorpion en zijn partner. Er iets komt op in de tweede week met een Scorpion en hun partner. Mensen gaan iets uitvinden over een Scorpion en hun partner. Wat een Scorpion en hun partner heeft gedaan. Geen goede nieuws en geen succes voor een man. Deze man kennen jullie Steenbok man en een kind. Geen succes voor jullie Steenbok man en een kind. Geen succes met een situatie te doen met het huis. Met jullie mannen. Dat komt ook op. Een vrouw dat was berust gevonden in haar huis. Een onderzoek wordt geholpen over deze vrouw. Een vrouw dat is gevallen. Een vrouw dat had some sort of ongeluk. Een onderzoek wordt geplaatst daarom. Mensen nou krijgen informatie hoe een groep mensen zit onder op te lichten. Oké? Mensen nou hebben evidence. It's zoiets als een overheid institution nou kom achter hoe een groep of mensen of een corporation institution kom achter hoe een groep of mensen zit mensen op te lichten. Dus een groot onderzoek komt voor een weeskal man en zijn vrouw. Of een weeskal partner, een weeskal koppel. Omdat mensen nou recognize dat een weeskal koppel heeft geliegen en bedriegen. Dan zien wij een situatie
leugens en deceptiveness. Mensen nou recognize dat de waterman gebruiken aan onze vrouw informatie en gaf het aan zijn vriendin om heel veel geld op te lichten. En wel mensen gaat zoeken, hoe komt deze waterman en deze, met zoveel geld? Hoe komt deze waterman met geld? Oké, want er is iets dat is niet te sprake is gekomen, waar mensen recognize hoe een waterman en zijn vriendinnetje komt op in veel geld. Mensen nou zitten het uit te zoeken. Zo, STEENBOK mensen, je gaat iets uitvinden over een waterman en een jonge dame dat hebben iemand opgelikt. Het komt uit. Geen zorgen over je huis of whatever situatie in je huis. Er is geen, jullie dames hoeven geen zorgen over te maken. Het gaat goed komen. Oké. En in de huis van de Scorpion, als ik heb gezegd, mensen nou hebben een corporation institution, hebben nou informatie gezien dat de Scorpion en hun family created a fraud door een documentatie en informatie te stelen uit of a house. Mensen nou recognize dat de Scorpion heeft het gedaan. Dames, je hoeft geen zorgen te maken, dames. Als je maakt zorgen over some soort van situatie, hoef geen zorgen te maken. Alles komt goed. Oké? Omdat sommige van jullie dames recognize that a group of mensen that you was connected to, of a family that you was connected to, deze zijn je karmatieke mensen dat komen in je leven en je gaat deze karma. Je bent zoiets als, maakt niet uit, ik wil de waarheid van de situatie, ik wil weten hoe komen mensen aan mijn informatie. Je weet wat je staat om te doen, weet je. Als mensen gaat foute dingen doen, ze is van op de hoogte. Nou moet je denken als je wordt gepakt. Dus een vrouw en een man, nou maakt ze zorgen over zijn stability. Een vrouw en een man maakt zorgen over zijn stability, omdat de vrouw en de man nou recognize dat, hey, we hebben iets verkeerd gedaan. Ja, een jonge dame en een oude man. Mensen nou recognize wat een jonge dame en een oude man heeft gedaan tegen een oude vrouw in een huis. Dus het is een situatie waar iets komt uit over een oude man en een jonge dame. En iets dat is gebeurd in een huis. Informatie is nou boven water gekomen. Mensen nou recognize wat een Scorpion en een waterman meisje. Oké, dus een Scorpion en een waterman meisje hebben iets gedaan. En dit heeft mee te maken met geld. Dus een waterman en een waterman meisje en een Scorpion hebben iets gedaan dat was niet door de bogen. Die wordt uitgevonden wat ze hebben gedaan. Diefstal. Die gaat een groep mensen pakken voor diefstal. Die gaat een koppel pakken voor de oplichtery van heel veel geld. Die gaat echt een koppel pakken. Ik ken een waterman koppel en een weeskal koppel wordt opgepakt voor diefstal en oplichterij. Dus, een tweeling maakt hier geen zorgen meer over. En jullie dame moeten hier geen zorgen meer over maken. Jullie dame weet nu en heeft bewijs dat de brief was uit je huis gestolen. Er is geen zorgen te maken hierover, omdat de authority komt hier achter en gaat bewijs hebben om te zien dat informatie was uit je huis gestolen. Pas op voor een weeskalman. Een weeskalman probeert weg te komen van een situatie. Hij komt daar niet weg van. Mensen gaan nou recognize hoe een Scorpion aan zijn geld komen. Mensen gaan nou recognize dat een groep van mensen creëert een diefstal. De zorgen over je huis hoef je dan geen zorgen over te maken. Een man recognize nou dat daar is echt geen nieuwe start voor hem en een Leo. Oké. Het tweede, een maag dat hoopt dat het zal goed uitkomen voor ze. Het gaat niet lukken. Mensen nou recognize dat een weeskal of een weeskal koppel heeft gelogen. En mensen is nou van op de hoogte dat de Scorpion had een brief gestolen. Mensen hebben evidence nou dat de Scorpion had een brief gestolen. Je krijgt soms soort van nieuws van een maakvrouw. Maar dit is over, this maakvrouw gaat je echt some sort of a stability geven, oké?
Een maakvrouw. Dus mensen krijgen de waarheid over een situatie surrounding wat gebeurt in het verleden. Een jaar of zo geleden. Mensen gaan nou echt bewijs hebben. Oké, de raad van fortune zit in je huis. Mensen nou recognize dat de waterman heeft gelegen en bedrieger. Mensen nou have evidence dat de waterman heeft heel veel geld opgelegd. De moeilijkheid dat je hebt met de visperson is nou over. Omdat mensen krijgen inzicht over een visperson en wat de visperson heeft gedaan. Dus, dames en heren. Dames en heren. Alright, so in de eerste week gewoon geduld hebben in de eerste week. In de tweede week, whatever het is, in een paar dagen, het zal worden opgelost. In de derde week, je gaat iets uitvinden over een diefstal, een oplichterij. Een groepen mensen dat heb je opgelegd, een koppel dat heb je opgelegd en een waterman dat heb je opgelegd. Oké, in de maand van september komt dit uit. Niet volgende jaar september, maar afgelopen september. Je komt achter dat een groepen mensen had je opgelegd, een weeskal aan zijn partner heeft gelegen en een bedrieger en vorige jaar september heeft een waterman jou opgelegd heel veel geld en nu komt het uit. Dus, je moet niet wachten op een situatie. Whatever gebeurt in de september, de eind van september, wacht daar niet op. Zorg dat jullie zien de lezing, dus jullie weten dat whatever gebeurt in de eerste week van de weekschool season, wacht daar niet op. Ga door met je leven, oké? Namaste.